Hi, leuk dat je kijkt naar een nieuwe video op mijn kanaal. In deze video ga ik mijn jaar 2023 in een soort van vogelvlucht met jullie doornemen. Even een overzichtje wat er dit jaar allemaal is gebeurd en hoe ik het heb ervaren en wat ik zo al heb gedaan. 2023 is wel een beetje een jaar geworden met een zwart randje uiteindelijk. Als je mijn vlogs langer volgt, zul je weten waar ik op doe. Maar daar ga ik het in deze video natuurlijk ook nog eventjes over hebben. Maar we gaan ook de leuke dingen bespreken. Dus mocht je benieuwd zijn naar hoe mijn jaar van 2023 was, zou ik zeggen, kijk even gezellig mee met deze video. Laat ik gewoon beginnen met de gezondheid. Ik ben zelf eigenlijk wel gezond gebleven. Daar ben ik heel blij mee. Ik ben ook eigenlijk bijna niet ziek geweest. Een paar keer wel een beetje verkouden, maar niet dat het doorzet tot echt een griep of zo. Dus dat vond ik zelf wel heel fijn. Ik heb ook weer het onderzoek gehad naar de HPV. Die heb ik elk jaar en die was dit jaar gelukkig goed. Waar ik vorig jaar echt nog een pap had van, ik weet niet meer precies hoeveel het was. Maar volgens mij 3 of 2B, zoiets, was de pap nu 0. Dus dat is wel fijn. Alleen de HPV was niet weg. Dus daardoor moet ik wel weer aankomend jaar terug. Ik moet wel zeggen, ik vind het nu al wel weer spannend dat ik daar dan heen moet. Omdat ik dan niet weet van, gaat het dit jaar of dat jaar dan weer goed zijn? Ja, ik hoop gewoon dat de HPV weer is en dat het verder gewoon allemaal goed is. En dat ik dan gewoon niet meer elk jaar terug hoef. Maar goed, dat is iets... wat ik niet kan voorspellen. Ik vind het onderzoek zelf is gewoon nooit zo fijn. Het doet een beetje pijn. En daarna moet je ook nog eens 2 weken wachten op de uitslag. En dat vind ik zelf gewoon altijd best wel een slopende tijd. Omdat je gewoon niet weet waar je aan toe bent. Maar dit jaar was hij in ieder geval goed. Ik heb ook een bultje laten verwijderen op mijn kin. Ik had dus een bultje hier op mijn kin zitten. En die zat er echt al jaren. Ik merkte alleen dat hij bij vorig jaar ongeveer begon die... wat te groeien. Er kwam een bult onder en dat begon pijn te doen en dat voelde echt helemaal niet fijn aan. Toen ben ik naar de huisarts gegaan. Natuurlijk op het moment dat ik bij een huisarts kwam, zat er geen bult onder. Ik ben toch doorverwezen naar het ziekenhuis en die zei dus uiteindelijk van, het is eigenlijk niet echt iets ernstigs, maar als je er echt van af wil, kan het wel. Dus dat heb ik toen laten doen. Vond ik wel even heel spannend ook, omdat je dan natuurlijk wat... prikken krijgt en zo. Maar het is eigenlijk allemaal goed gegaan. Het viel me uiteindelijk reuze mee. Dus dat is fijn. Ik ben er vanaf. Hij is heel mooi genezen. Het ziet er gewoon heel erg mooi uit. Dus daar ben ik zelf wel heel erg blij mee. Qua gezondheid is het allemaal wel goed gegaan. Ik ben natuurlijk dit jaar opnieuw tante geworden van een meisje. Ik heb eigenlijk vanaf het begin af aan al geroepen, het wordt een meisje. En ik had gelijk, want ik werd gebeld, gevideobeld door Nathalie. En die liet een klein bundeltje in de armen zien. En dat was Yara. Gaat ook heel goed met Yara. Ze heeft al eventjes een paar dingetjes gehad wat eventjes niet helemaal goed ging. Maar het gaat inmiddels helemaal goed, gelukkig. Het is een hele vrolijke, blije baby. En ze schijnt ook heel veel te lachen. Af en toe krijg je eens een heel leuk, schattig filmpje of fotootje door. Dan zie je er eigenlijk altijd heel blij zijn. Dus dat is super leuk. Met Lente gaat het ook super goed. Lente is 3 geworden dit jaar. Dus dat je merkt gewoon dat zij al best wel veel snapt. Dat ze het heel leuk vindt om te spelen. Ik heb ook echt een aantal keer heel erg leuk met haar mogen spelen. Of dat nou duwen op de schommel was. Of samen puzzelen of kleien. Ja, allemaal super leuk. Zelfs dansen met Lente. Ja. Daar ben ik niet zo goed in, maar Lente vindt het fantastisch. Dus dat was super leuk. Ik heb ook een paar leuke uitjes weer mogen doen. We zijn voor het eerst weer naar de huishoudbeurs geweest. Na de coronatijd, want het mocht weer. We hebben wel een hele leuke dag gehad. Wij hadden dus de combinatie gedaan van de huishoudbeurs en de 9 maandenbeurs. Want ja, voor Nathalie was dat natuurlijk heel erg leuk, want die was zwanger. En die heeft ook echt wat dingen op de 9 maandenbeurs gekocht. De huishoudbeurs was wel kleiner. Daar hebben we toen ook uiteraard best wel uitgebreid over gesproken. Wat onze gevoelens erbij waren. Ja, het was gewoon een klein beetje tegengevallen omdat de hallen veel kleiner waren. Er waren ook wel stands waarvan je had gehoopt dat die er zouden zijn. En die waren er dus uiteindelijk niet.
Ja, dat vond ik toch wel jammer. Je weet ook niet waar het aan ligt. Kijk, misschien hebben bedrijven met de coronatijd ook wel verlies gedraaid. En het huren van zo'n stand is denk ik ook best wel veel geld. Dus ja, dan moeten ze ook afwegen van is het de moeite waard? Ik las uiteindelijk wel best wel veel negatieve reacties hierover. Dus ja, misschien dat ze het gaan aanpassen. Ik vond het ook wel heel erg leuk, want Xander de Bousilier kon optreden. Dat vond ik echt wel heel erg leuk. Maar ja, de beurs zelf was gewoon minder als de jaren daarvoor. Hij komt volgend jaar weer. Ik weet eigenlijk niet of we volgend jaar weer zullen gaan. We hebben daar eigenlijk nog niet over gesproken. Maar nou ja, goed. Ik weet het in ieder geval nog niet. Maar we hadden in ieder geval wel weer een leuk dagje samen uit. Ik ben ook naar het Dolfinarium geweest met Nathalie en de meisjes. Was echt super leuk. Als kind vind je het heel groot. En als volwassene merk je dan toch dat het iets kleiner was. Maar het was evengoed wel super leuk. Het was niet echt een super warme dag, wat op zich ook wel lekker is. Ja, best gewoon de show bezocht, wat echt super leuk was. Die ook echt wel veranderd was. Want ze doen nu gewoon 2 shows per dag. En vroeger waren dat gewoon echt gewoon meerdere shows. We hebben niet alle shows kunnen bezoeken. De zeeleeuwen waren ook wel heel leuk geweest. Maar dat hebben we niet gered. Omdat de shows best wel snel op elkaar volgen. En dan moet je gewoon echt gaan rennen bijna. Het enige wat jammer was, is dat er niet zoveel eetentjes open waren. Dus waardoor je eigenlijk niet echt veel keuze had voor eten. We hebben wel lekker een ijsje gegeten. En uiteindelijk hebben we afgesloten bij de McDonald's, wat heel leuk was. Maar je merkte ook gewoon, Lente vond het ook echt super leuk. En we gingen weg. Ja, weer een keer heen. Nou, Renate, dat weet ik nog niet. Maar het was gewoon heel leuk. En ook gewoon leuk om te zien hoe Lente dan geniet. Ik vond het wel een beetje spannend. Want ik was soms bang dat we Lente kwijt zouden raken. En ik weet, dat gebeurt bijna niet. Want Nathalie is super oplettend. Die raakt echt haar kind niet kwijt. Maar dan was ik bang, oh, we moeten haar echt niet kwijtraken. Maar dat is gewoon iets wat in mij zit. Terwijl ik weet dat Nathalie dat ook helemaal niet gaat gebeuren. Ik heb een paar keer kunnen winkelen, wat ik ook echt super leuk vond. Voor mij is dat ook een soort uitje. Ik kan zelf natuurlijk niet buiten de deur komen. Dus als ik een paar keer ja, kan gaan winkelen, vind ik dat gewoon super leuk en geniet ik daar heel erg van. We zijn ook naar een kerstshow geweest, wat ook echt super leuk was. Dus ik heb wat dat betreft echt wel leuke dingen gedaan dit jaar. Nou ja, ik heb ook mijn 32e verjaardag kunnen vieren. Ik was wel een beetje in dubio of ik het zou gaan doen. Maar ik heb het uiteindelijk wel gedaan. En het was een hele leuke verjaardag. En ook alweer dankbaar natuurlijk dat je een jaartje ouder hebt mogen worden. Dus dat is wel heel fijn. Nou ja, mijn oma die is eigenlijk nog steeds wel gezond, gelukkig. Die is dit jaar 91 geworden. En ja, dat is wel heel bijzonder natuurlijk. Je merkt wel dat ze wat meer vermoeid raakt. En wat vaker graag op bed ligt. Maar dat mag ook gewoon bij het tehuis waar zij woont. Die mensen zijn echt zo lief. Het is gewoon heel fijn om te zien dat ze het daar zo goed heeft. En dat ze goed verzorgd wordt. Omdat je ook wel eens hoort op televisie dat dat anders is bij tehuizen. Ben ik wel heel blij dat dat hier eigenlijk zo goed gaat. Ben een paar keer bij de langs geweest. Ik kan helaas niet zo heel vaak bij haar op bezoek. Maar dan merk je wel dat ze het heel erg leuk vindt. Ik probeer meestal ook met haar eventjes wat te gaan drinken. Want er is daar een gelegenheid waar je dus koffie en thee en andere drinken ja, kunt gaan nuttigen. En dat probeer ik meestal wel met haar te doen. En dat is wel heel leuk. Dan neemt ze een lekkere chocomelletje en dat is heel gezellig. Dus daar ben ik wel heel blij om. Ja, het dieptepunt kwam natuurlijk ook dit jaar. Mijn opa die is overleden. Hij topte al best wel jaren met zijn gezondheid, maar elke keer verraste hij ons door er weer bovenop te komen. En je hoopte elke keer eigenlijk dat dat weer zou gebeuren. Hij is in het ziekenhuis beland en is weer thuis geweest. Dat ging niet zo goed. Toen is hij uiteindelijk weer in het ziekenhuis beland. En aan de hand daarvan ging hij naar een zorghotel. En de bedoeling was dat hij daarop zou knappen en dat hij terug naar huis zou gaan. Hij heeft nog wel zijn 89e verjaardag gevierd. En eigenlijk binnen een maand tijd ging het heel hard achteruit. Je kreeg steeds updates hoe het dan ging. En eigenlijk waren die updates soms wat positiever, maar vooral dus wel negatief.
ja, dat is dan ook een beetje ja, de waarheid die je onder ogen moet komen. Hoe hard je ook hoopt dat iemand er bovenop komt. Ik ben gelukkig nog bij hem geweest. In juli. En ik merk ook dat het me een beetje moeite kost om hier nu over te praten. Omdat ik er nog steeds heel veel last van heb. Toen ben ik bij hem geweest. En toen merkte ik eigenlijk bij het afscheid kreeg ik al het gevoel dat hij zelf al een beetje afscheid nam. Nou ja, goed, dan waren de berichten later ook wel weer wat positiever. En toen eigenlijk ging het ook ineens best wel snel achteruit. En ja, toen kwam ook het bericht dat hij niet meer beter zou worden. En ja, ze konden niet zeggen van hoe lang het zou duren. En toen ging het eigenlijk ineens zo snel. Zondag kreeg ik het bericht dat het eigenlijk allemaal, dat ze het verder ook niet meer wisten. En toen, ja, van maandag op dinsdagnacht werd ik al gebeld dat hij overleden was. Ja, dat vind ik nog steeds wel heel moeilijk, want ik denk nog heel veel aan hem. En ik kan dan zijn stem ook nog gewoon zo horen hoe die dingen zou zeggen. Ik ben wel heel blij dat we de begrafenis eigenlijk zo met z'n vieren hebben kunnen doen. Dat Nathalie en ik daarbij betrokken zijn geweest, want dat voelde echt heel goed om daarbij te mogen helpen. En dat was echt wel heel fijn. Maar ik vind het nog steeds wel een heel groot gemis. Er is nog geen dag geweest sinds zijn overlijden dat hij niet in mijn gedachten is voorgekomen. Het is nu 4 maanden geleden, maar ik vind het nog steeds moeilijk om erover te praten. Ik word er gewoon weer een beetje emotioneel van. Dat is ook echt wel mijn grootste dieptepunt van 2023. Dat ik denk van, ja, shit. En weet je dat, merk je dan ook met bepaalde dingen, zoals met kerstkaarten. Oh, je hebt weer een kerstkaartje minder. Of ja, gewoon het feit dat je nooit meer een kaartje van hem zal krijgen waar zo'n mooie handschrift op staat. En ja, dat vind ik allemaal best wel moeilijk. Hij heeft inmiddels gewoon een mooi graf gekregen. En het ziet er gewoon allemaal heel mooi uit. Maar het blijft soms gewoon onwerkelijk dat hij er niet meer is. En dat kost me nog steeds wel heel veel moeite, merk ik. Ja, zoals ik al zei, het is helaas wel een onderdeel van het leven. Maar het is toch wel echt een zwart hoofdstuk in dit jaar. Dus ja, dat vind ik wel gewoon lastig. Om maar gelijk toch dan weer eventjes door te gaan naar ook iets vrolijkers. Ik heb ook wel een aantal mooie aankopen weer mogen doen. Kijk, het hele jaar door koop ik vaak wel spullen, maar dit gaat dan meer over producten die net iets duurder zijn. Het begon eigenlijk met mijn vlogcamera. Ik heb in de tijd dat ik vlog, is dit nu mijn derde vlogcamera. Maar ik moet ook zeggen, ik heb voornamelijk goedkopere camera's gehad die relatief niet heel duur waren. En ik moet zeggen, ik kon daar prima mee uit de voeten. Toen was de camera die ik hiervoor had, die was al een keer kapot geweest. Die hebben ze laten repareren, want dat gebeurde dus in de garantietijd. Daar kreeg ik een heel nieuw exemplaar voor. Ik heb er heel kort mee kunnen doen, want toen gaf hij een zwart scherm aan en kon ik niks meer. Het bizarre was, Nathalie had dezelfde camera, die had precies hetzelfde probleem ermee. Dus ik dacht wel, oké, dit is heel bijzonder. Toen heb ik toch besloten om voor een duurdere camera te gaan. Ik moet zeggen, ik heb er echt heel veel schrik van. Ik zal het plaatje wel even in beeld nu zetten, want ik gebruik hem nu om mee te filmen. Dus ik kan hem jullie niet laten zien, maar jullie hebben wel gezien dat ik hem uitgepakt heb. Ik heb er echt heel veel plezier van. Ik merk gewoon zoveel meer functies die mijn andere camera niet had. Ook gewoon het wazig maken van een achtergrond, het goed scherp stellen. Ja, daar ben ik gewoon eigenlijk wel heel blij mee. Het was echt wel een hele dure aankoop, maar is het geld echt wel meer dan waard. En ik ben tot op de dag van vandaag heel blij dat ik deze camera heb kunnen kopen. Ik heb daar later ook nog een accessoire bij gekocht en dat is dus een statiefje. Dit is ook een statiefje van Sony. En deze zijn ook best wel duur, die kun je zo uitklappen, maar je kunt dus hiermee met dit statiefje ook opnemen, foto's maken. Dus je kunt er vanaf het statiefje bedienen. Het is echt een heel mooi, goed statiefje. Ik heb voornamelijk altijd goedkope statiefjes gebruikt die niet
kwalitatief heel goed waren. En deze camera vind ik ook, het is een dure camera, moet ook een goed statief hebben. Dus deze is echt fantastisch. Gebruik ik met heel veel plezier, dus daar ben ik heel erg blij mee. Ik heb ook een aantal nieuwe Switch games. Ik heb ze niet allemaal zelf gekocht, ik heb er ook een paar gekregen. Daar ben ik ook heel blij mee. Het switchen vind ik nog steeds heel erg leuk om te doen. En dat doe ik echt nog steeds met heel veel plezier. En ook daar heb ik nog wat nieuwe dingen bij gekocht. Allereerst heb ik een Switch Pro Controller gekocht. Met de Switch die ik heb kun je zowel in de hand spelen als op de televisie. En ik had een vrij goedkope controller. Die heb ik ooit eens bij de Trekpleister gekocht. Ik merkte toch dat het niet altijd lekker werkte. Ik kreeg er ook een beetje pijn van in mijn hand met vasthouden. Dat ging niet helemaal lekker. Toen dacht ik, nou dan wordt het toch wel tijd voor een Pro Controller. Je hebt ook limited edities, maar ik ben gewoon voor een basic zwarte gegaan. Je hebt hem in diverse varianten. Heel veel mensen die kiezen voor zo'n aparte controller. Bijvoorbeeld van een spel is ook heel leuk, maar ik heb dat niet gedaan. Ik heb gewoon voor deze gekozen. Voelt heel fijn aan, je kunt hem opladen. Het is echt een hele fijne controller, dus daar ben ik echt super blij mee. Is dus ook officieel van Nintendo Switch. Nou wilde ik ook graag een stelletje nieuwe Joy-Cons hebben. Bij de Switch die ik heb krijg je standaard 2 Joy-Cons. Maar als je dus een keer met meerdere mensen zou willen gamen, heb je aan 2 Joy-Cons niet genoeg. En ik zag dus dat ze met nieuwe Joy-Cons kwamen. Ik heb ze nu even in een hoesje zitten, die ga ik er nu even afhalen, want anders zie je de kleuren niet. Er kwam namelijk een kleurensetje uit en dat was geel met roze. Dat vond ik echt zo leuk. Ze hebben ook wel andere standaard kleuren, maar ik vond deze gewoon heel bijzonder. Dus ik heb een setje van deze 2 gekocht. Ze zijn ook vrij duur, maar ik ben er echt super blij mee. Het zijn hele fijne Joy-Cons die je dus aan je Switch kunt klikken, maar waar je dus ook met meerdere mensen mee kunt spelen. Ik vind de kleuren echt fantastisch. Het is gewoon heel erg leuk. Het is net weer even wat anders. Ik was op een gegeven moment van plan om ze te kopen. Toen zei Nathalie ook, heb je ze al besteld? Ik zeg, nee, nog niet. Nou, dan moet je dat echt wel even gaan doen, want ze gaan super hard. Dus dan heb ik ze uiteindelijk besteld. Ik ben er heel blij mee. Ik vind het gewoon echt hele mooie controllers. Ik geloof ook dat dat eigenlijk wel de grootste aankopen zijn die ik dit jaar heb gedaan. Want volgens mij heb ik verder eigenlijk niet echt hele dure aankopen gedaan. Nou, jawel, trouwens, ik heb mijn nieuwe sloffen natuurlijk nog gekocht. Die waren ook nog vrij duur. Ik heb UGG-pantoffels gekocht. Daar zal ik even een plaatje van in beeld neerzetten. Die wilde ik al heel erg lang hebben. Eigenlijk al een paar jaar. En elke keer heb ik het uitgesteld. Want dan kocht ik toch maar weer een goedkoop paar bij de Action. Maar ik merkte ook wel gewoon dat ik er niet lang mee deed. Omdat ik mijn sloffen scheef afloop. Er zat niet zoveel steun in. Dus op een gegeven moment dan ging dat bij die hak ging helemaal kapot. Zeg maar. Daar kwam een heel gat in. Toen dacht ik dit jaar, ik ga het nu toch eindelijk gewoon een keertje doen. Dus die heb ik besteld. Ze waren wel wat goedkoper dan dat ze normaal kosten. Dus daar ben ik ook wel heel blij mee dat ik toch eindelijk die stap heb genomen. Soms moet je ook jezelf dingen gunnen, maar ik ben daar gewoon niet zo goed in. Ik heb heel snel zoiets van, maar ik doe het gewoon niet. Maar dat heb ik nu wel gedaan. Ik denk ook eigenlijk dat dat wel mijn hoogtepunten zijn geweest van 2023. Gewoon een paar leuke momenten ook met familie doorgebracht. Mijn moeder is nog hier een keer geweest, wat heel gezellig was. En ja, eigenlijk gewoon de band is allemaal goed. Dus dat is gewoon eigenlijk heel erg fijn. Dus ik denk dat dat ook al hele belangrijke dingen zijn. Ik ben ook eigenlijk wel benieuwd of jullie nog hoogte- of dieptepunten hadden van 2023. Ik besef me ook ineens dat dit de laatste video is van 2023. En dat we vanavond het jaar alweer afsluiten met waarschijnlijk een heleboel vuurwerk. Ik zal zelf geen vuurwerk afsteken, maar ik vind het wel heel mooi om naar te kijken. Dus dat ga ik wel doen. Ik wil je in ieder geval heel erg bedanken dat je dit hele jaar zo weer naar mij hebt gekeken. En voor de leuke reacties. Ik ben ook dit jaar weer super hard gegroeid op YouTube. Echt. Ik had niet kunnen denken dat ik ooit dit aantal abonnees zou kunnen behalen. Maar ik zie gewoon nog steeds dat ik heel erg groei. En ik doe YouTube ook nog steeds met heel veel liefde en plezier. Net als mijn blog. Dit blijf ik uiteraard ook gewoon doen in 2024. Omdat ik er nog steeds heel veel plezier uit haal.
en het echt heel fijn vind om te doen, omdat het ook een soort uitlaatklep voor mij is. Maar ik wil jullie wel heel erg bedanken dat jullie altijd zo trouw kijken en vaak lieve reacties achterlaten. En ja, daardoor voel je ook gewoon echt dat je het gewaardeerd wordt wat ik doe op YouTube. En dat vind ik echt heel erg fijn. Mij rest dan ook eigenlijk niks anders dan jullie een heel fijne jaarwisseling te wensen. Ik hoop allemaal ook zonder ongelukken of problemen. Ik hoop dat we allemaal gezond het jaar 2024 ingaan. Ik hoop in ieder geval dat je het heel erg leuk vond om naar deze video te kijken. Ik wil je daarvoor ook bedanken. Ben je nieuw op mijn kanaal, kun je gratis abonneren door op het rondje op mijn gezicht te drukken. Of op mijn kanaal zelf, daar staat een rode button. Daarnaast staat een belletje, als je die aanklikt krijg je een melding zodra er een nieuwe video online verschijnt. En hoef je niks meer te missen. Vond je deze video leuk? Doe dan even je duimpje omhoog. Ik wil je voor nu in ieder geval ook weer heel erg bedanken om naar deze video te hebben gekeken. Nogmaals wil ik je een fijne jaarwisseling wensen. En dan hoop ik je gewoon volgend jaar weer te zien op mijn kanaal. Doeg!